En dan zijn we zo langzaam, dames en heren, aan het einde gekomen van de stoet. Het laatste onderdeel. 2 hieren, 1 baas. Het volk van Maastricht, deftig volk, werkvolk, moerswievervolk, zingt en speelt zijn verbondenheid met de stad uit. Harmonie Sint-Michael uit Heugem van Maastricht speelt zo dadelijk Mien Maastricht en het Maastrichts volkslied. En Moors en Eker en de Maastrichter Operettevereniging zorgen voor de zang. En daar komt bij dan onze eigen reus Gigantius. Met uiteraard het hele reuzengilde. Deftig volk, erkvolk en morswievervolk. Goed om daarbij te danken Philippe Reuser, die speciaal voor het muzikale gedeelte een arrangement heeft samengesteld. Volledig belangeloos gedaan. Om daarmee te zorgen voor een ware apotheose, dames en heren thuis. Let u op, want het is werkelijk een fantastisch slotstuk. En ja, dan komen we ook uit bij de symboliek van Gigantius. Het is een reus eigenlijk van de opstand. De burgers wilden meer vrijheden en privileges en wilden niet het hoofd buigen voor de beide heren, de 2 heren. En daarom bouwden zij een vrijheidslievende stadsgeest, de Maastrichter Gijs, die de aanwezige heer met zijn opvolger duidelijk demonstreren dat hij, Gigantius, de 2 heren, dus de hertog van Brabant en de prins-bisschop in zijn zak had. En de reus zelf symboliseert het volk dat zegt van jullie kunnen regeren, maar als wij het willen hebben wij het laatste woord. En pas geleden hebben we dat in Nederland en Frankrijk ook nog meegemaakt met betrekking tot de keus voor Europa. Je champagne van. Applaus. Wie Maastricht in een creatie van Moors en Eker, de Maastrichtse Operettevereniging en de Harmonie Sint-Michael uit Heugem. En daar is al aan, Evenus, reus Gigantius. Begeleid natuurlijk door het reuzengilde en de gildebroeders en zustertjes die samen met de kinderen de reus begeleiden. Een fantastische groep lui, in totaal bestand op het moment uit een 17 maanden.
Met de vreukjes en de kinderen erbij buren, dan staat er gauw een stuk of 40. Dan zien er nog ouderlings. En dames en heren, deze stoet, dit prachtige feestweekend, dat hebben wij, het volk en de ouderlings, dat zien degenen die in het verlei bij de reus actief zijn geweest. En die nou minimaal 2 reuzenfeesten ouderling kunnen weuren om op die manier in rust actief te blijven bij het reuzengilde. En op hoogtijdag wie nu achter de présence te geven en weer met op de gewone groep. Een blijk van waardering van ons. En daarmee, dames en heren, zijn we gekomen terwijl we naar het Rutenhof kijken van Gigantius, die de heren de wacht aanzegt aan het einde van de Reuzenstoet Maastricht 2005. Wij hopen dat u met plezier heeft gekeken. En u weet, na deze uitzending komt hij nog 2 keer van de week op TV Maastricht. En wij danken u voor uw aandacht. Namens Marnix en mijzelf wens ik u nog een fijne nagedachte toe van deze stoet. Bedankt voor het kijken en tot ziens.